Hey guys, ik wilde graag een boekje lezen voor wat leuke devotions. En ik dacht gelijk aan Surinaams Bijbelgenootschap, meer bekend als SBG. Oktobermaand is Bijbelmaand. Van 1 oktober tot en met 31 oktober 2024. Wist jij dat de maand oktober bekend staat bij het SBG als de Bijbelmaand? En natuurlijk hebben ze kortingen tot en met 20% op alle Bijbels. En natuurlijk als je ook een Bijbel koopt naar keus, krijg je deze Bijbel geheel gratis. Waarop wacht je nog? Voor al mijn Portugese broers en zusters hebben we speciaal deze Portugese Bijbels. Koop je één naar keus, krijg je deze Biblia Sagrada Bijbel geheel gratis. Ven a comprar en breve. Naast Bijbels heeft SBG inspirerende boeken, gift items en nog veel meer. In verband met de Bijbelmaand heeft het SBG naast Bijbelacties ook diverse activiteiten. Zaterdag 19 oktober discussieavond Kinky Praxeri. Vrijdag 25 oktober seminar mentale gezondheid Nikeri. Zaterdag 26 oktober Sayubi Quiz 2024 te Nikeri. Vrijdag 25 oktober tot en met zondag 27 oktober het Nationaal Bijbelweekend. Tijdens dit weekend vragen wij van u als gemeente om te bidden voor het SBG en ook een speciaal offer als donatie voor het Bijbelwerk in stad en district. Surinaams Bijbelgenootschap. De Bijbel voor iedereen. Volg ons op social media.